De wedstrijd is nog maar amper los of het kasteel zit al op de kop. Van der Heijden paast prachtig op Mark de Vries. Oscar Moens komt zijn goal uit en krijgt de bal in de hand aan. Scheidsrechter Wegereef kan net oors als de keeper al na 2 minuten van het veld te sturen. Was het Hens? Ja, hij heeft pech dat ik hem helemaal verkeerd raak. Dat was zijn pech. Als ik hem goed raak, dan gaat hij erin en dan is het gewoon 1-0 en dan speel je 11 tegen 11. Maar nu kan Moens inrukken en werd er ook nog een assistent van Sparta naar de tribune stuurt vanwege commentaar. De Rotterdammers moeten dan wisselen en je topschutter Voskamp naar de kant voor reservekeeper André Krul. Die krijgt voortdurend de vrije trap van Ozan Turk voor de kiezen en gaat geweldig de mist in. Het is een klassieke blunder van Krul. Trodde handen en trodde voeten en zo zit het Cambuur geweldig mooi. Eerste rode kaart van Moens en dan op deze wijze op vastsprong komen. Nou, ik had niet in de gaten. Op een gegeven moment hij zegt ja, hij zit erin en iedereen zit te juichen. Ik dacht hé, die bal zit erin, weet je. En ja, het is lekker beginnen, rode kaart en een goal. Dat is lelijk voor de keeper, maar ja, gelukkig voor ons. Toch is het Sparta dat hij naar de oerhaan had en gevaarlijk wordt. De Roon kan haast binnenkoppen naar een vrije trap van Van den Berg. En even later luidt diezelfde Van den Berg zelfs om voor een vrije trap. Gevaarlijk, maar Mul kan de bal oertikje. Cambuur liet hem uit het spel helje door Sparta, die het de Ljouters een rode kaart omsmarren willen. Het is een lietse uitreding van Turk, maar Van den Berg begint te provoceren. En bezieke Turk de uit de tinten te lokjen. Dat slag het ook nog haast, maar Wegereef zit er Bob op en jouwt Turk en Van den Berg uiteindelijk een gele kaart. En dan weet je wat een tegenstander gaat doen en dan moet je je hoofd bij koel houden. En ja, dat deden we niet. En, dus die fase is in zoverre bepalend geweest dat we daardoor wel wakker zijn geschud. Het enige gevaar wat ze hadden was uit standaard situaties. Wij kregen 3, 4 gele kaarten, onnodige gele kaarten. Ja, daar hun ook op zoek gaan om zo snel mogelijk bij ons iemand een rode kaart aan te smeren. En dat hebben wij de eerste helft niet goed gedaan. Dus nogmaals, in de tweede helft hebben we dat prima opgepakt. Want na het skoft maakt het Cambuur beter gebruik van de man meer op het veld. Er wordt aardig voetballen, de combinaties slag je wat beter en de bal wordt goed roemspelen. Hier versiert Ozan Turk een corner en dan kunnen de kopsterke jongens van Cambuur maar naar Varenta. Ozan Turk zelfs achter de bal. Sparta krijgt de bal net lekker voet. Komt van de voeten van Van Boksel, onderkant Lotte en daar Reza van dichtbij jouwt hij het laatste setje 2-0. En volle makkelijker zal Reza zijn net maat zien in zijn carrière. En bij de eerste de beste onval daarna gooit Cambuur de wedstrijd op slot. Het is een mooie onval, maar Beekmans die vindt in het strafschopgebied Van der Heijden. Maar een knappe actie speelt hij Beekmans vrij. Dan komt er een strakke vastzet en Reza hoeft alleen de voet er met zijn te zetten. 3-0 en het is oer en dien. Ja, het was wel gebeurd eigenlijk. Alleen je wordt weer slordig, je wordt gemakzuchtig op laatst en maken ze 3-1. En dan wordt het nog een beetje spannend. Want ik al speelt het Sparta maar 10 man en staan ze maar 3-0 achter, ze blijven er vaak in. En haar strijdlust wordt beleend, al leed Van Boksel en wil te makkelijk uitspelen terug Joey Godet. Die scoort via Luirink en Mul en dan is het 3-1. Het is alleen jammer dat je een fase na de 3-0, dat je ze nog even het gevoel geeft bij die 3-1, dat er misschien nog wat te halen valt. Maar ik moet zeggen, de laatste 10 minuten hebben we het weer zeer professioneel uitgespeeld. Want omdat Sparta alles op de onval zet, ontstehen er achterin gotten bij de Rotterdammers. Daar maakt het Cambuur bij Vlagen goed gebruik van, al spelen ze dat net altijd goed uit. Hier had Diaz alle ruimte en vrijheid om een mooi speler uit te zieken. Hij kiest voor Reza, maar een sliding van Willems voorkomt de fjouwer in. En de laatste kans van de wedstrijd is nog van Sparta. Het schot van Michiel van den Berg wordt nog pakt door Mul en Ricky van den Berg zit vervolgens naast. Zo wint Cambuur toch nog maar de enige moeite, maar 3-1 van Sparta. Het was geen mooie wedstrijd, het was niet veel soeps eigenlijk, als ik heel eerlijk ben. Alleen ja, we hebben nu onszelf een keer beloond door die 3 punten binnen te halen. Dat was wel een keer lekker. Ja. Het is een opsteker voor ons allemaal, maar we moeten kritisch blijven. Want komende vrijdag staat er weer een zware tegenstander te wachten, weer een directe concurrent. Maar voorlopig staan we er weer bij en we staan weer 7e en we kunnen met een lekker gevoel naar Leeuwarden toe.